Laserbehandelingen is de nieuwste technologie en daar moet je bij dokter Malik Sada voor zijn. De eerste patiënt die zal straks binnenkomen is eigenlijk een man met gezwollen nier. Ja? Wat we gaan doen, we gaan nu proberen stent te plaatsen in de linkernier. Daar is de vernauwing en daar wordt die stent geplaatst. U kijkt daar, hè, u ziet dat de contrast die gespoten is in de nier blijft hangen, die zwarte. Normaal gesproken moet het binnen 1 of 2 minuten naar beneden lopen, zakken, maar dat blijft hangen. Dat betekent dat daar het begin van de nierleiding vernauwd is, dat het contrast niet makkelijk naar de blaas loopt. Dit apparaat is om de organen door te lichten. Het wordt bediend met een kolom en dit wordt dan gebruikt, vandaar dat wij ook die looie vesten hebben. We kunnen zien aan de hand van het doorlichten wat er aan de hand is op het beeld. De dokter kan het volgen, heeft 2 schermen om te bekijken hoe het van binnen eruit ziet. Iedere chirurg heeft een aandachtsgebied natuurlijk. Hè. Vroeger was je wordt opgeleid als algemene chirurg of orthopedist, die deed alles. Maar tegenwoordig is dat eigenlijk een bepaalde richting. Hè. De ontwikkeling in geneeskunde is enorm de laatste tijd. Ja. Gaat hard, hè? Ja, heel hard. Ja. Men zegt dat er waarschijnlijk AI gaat komen. Dat die chip aan de tip, hè, dus gewoon, die gaat in de nier en die kijkt en zegt van dat is tumor. Mensen met vasculaire lijden noemen we dat. Mensen met vaatproblemen, vaatlijden. Het kan zijn als de patiënt lang op tafel ligt, dat ischemie optreedt van onderste extremiteiten. In dit geval, als er zo iemand is, dan preoperatief voor de ingreep altijd consult vragen van vasculaire chirurg, cardioloog, kijken of het goed is om zo iemand onder narcose te brengen. Dus eerst in het kader van de preoperatieve evaluatie wordt nagekeken of de patiënt in staat is om de operatie te ondergaan in dit soort omstandigheden. Niet alleen vasculaire lijden, maar ook harten en longen worden ook bekeken. Ja. Voor de ingreep moet je mensen goed uitleg geven, vind ik van extreem belangrijk. Alle opties moet je met de patiënt doornemen. Stel voor, als het niet lukt, dan gaan we naar de volgende. Je kan niet elke keer een patiënt wakker maken en zeggen van kijk, dat is niet mogelijk, wat gaan we dan doen? Dus vooraf is extreem belangrijk dat je mensen goed uitleg geeft. Want in onze vak, de laatste jaren, steeds meer door drukte natuurlijk, je ziet dat er heel weinig aandacht wordt besteed aan kant van communicatie. Ja. Het eigenlijk vind ik zelf dat het extreem belangrijk is. Ja, dat is heel het belangrijkste. Ja. Het slecht bericht brengen naar de patiënt. Klopt. Dat lijkt me ook niet altijd makkelijk. Want je bent mens, je bent een gevoelsmens. Absoluut. En je moet dus een boodschap brengen aan de patiënt van het is niet goed. Ja. Hoe ga je daar mee om als je thuis bent? Ja, kijk, natuurlijk, je probeert om zoals ik dat net zei, die lijn een beetje doortrekken natuurlijk, maar dat leer je gewoon door de jaren heen. Ja. Ja. Ik vind zelf dat het belangrijk is dat je mensen een beetje de ruimte geeft eerst. Ja, dat je gewoon dat mensen goed voelen op zo'n consultatie of spreekuur. Best wel open vragen stellen, mensen gewoon goede informatie krijgen en zo. En goed uitleg wat de aard van de ziekte is, wat de behandelopties zijn. Ja, dan stap voor stap, dan mensen begrijpen dat. Ja. Kleine sneetje daar in de blaas maken, dat betekent dat de patiënt bijvoorbeeld soms 5 dagen lang in het ziekenhuis blijft. Ja. Dan gaan we eventjes eerst kijken of het slijmvlies van de blaas goed gezond is. Of hier en daar soms zie je wat polypen als toevalsbevinding. In dat beeld altijd om voorzichtig mee te bewegen natuurlijk. Je ziet dat allemaal. Maar als er een steen in de onderpool van de nier ligt, dan heb je flexibele scope nodig. Dus je kan hiermee alle kelken van de nier, de tip van de scope is buigd. Dus je kan hiermee alle kelken van de nier als het ware bereiken. Hier zie je de seat om in de nier te komen. Dus daar is nu de dokter mee bezig. We noemen het Ecclesia-systeem. Vloeistof gaat in de patiënt en de blaas en dan komt uit. Dus dat is constant wordt gespoeld. Ja. Terwijl ik bezig ben met opereren, of tenminste weghalen van de blaas. En dan de hele tijd wordt geflushed. En dan van de andere kant wordt de camera gekeken in de blaas. Oké?